Nog geen meter had de nieuwe Pointer 24 veen. Dags zijn er al 12 verkocht en 10 mensen hebben een offerte aanvregen. Daarmee is de nieuwste boot van Jachtwerf Heeg nou al een succes. Want nota bouwt het bedrijf alleen nog maar iepenboten, maar de nieuwe boot wordt een nieuwe merk aansprutsen. We hebben deze boot ontwikkeld om zeg maar een ander publiek aan te spreken. Mensen die ook met de boot erop uit willen. Mensen vanuit grote jachten die willen weer terug naar een boot die ook in Friesland en ook op de kleinere wateren terecht kan. Maar je kan hier ook de zee mee op en je mag hiermee naar Engeland varen. 10 botenbouwers hebben het de aanroende jaar net redden. De klanten gaat door de crisis rap naar onderen en van gewoon bedrijven budgetten dat aan. Nevens Wijma moeten de bouwers beter harkje naar wat de merk eens wil. Jachtwerf Heeg gaat er een apart programma ontwikkelen, waarbij het meisken thuis achter de computer zelfs boot ontwerpen kennen. Zo weet de werf beter wat ze rekken maar horen moeten. Op deze manier kunnen mensen thuis hun eigen boot samenstellen en hoeven ze niet meer een heel lang gesprek met mij aan te gaan. En wij hebben graag dat mensen daar zelf over nadenken. Jachtwerf Heeg is net de enigste Frieske werf die het op de Hiswaterwater te vinden is. Ik jet een yacht uit Snits gaat erheen, mooi een nieuwe boot. Al is het wel een krijgt wat luxere en gruttere boot. Dit is de Jetten 50 MPC. Ook deze boot is bouwd nevens wat de merk wil. Dus eerst marktonderzoek, kijken wat de mensen willen en dat vervolgens bouwen. En het blijkt dat we dat hebben aangeslagen. Want dit is volgens wel nummer 1 die net te water gegaan is, maar nummer 7 is al in aanbouw. In een opvallende kleur vaart deze boot eind deze week naar Amsterdam. De Hiswaterwater maar te verzwagen dat er de komende jaren nog volle meer van deze schepen gebouwd worden. Het gaat de Friese botenbouwers dus weer van de wien, maar de merk is wel veroren en dus maak ik de bouwers oorswerkje. Een van de belangrijkste kenmerken is misschien dat de markt met name in het buitenland gezocht moet worden. En dat we moeten aanpassen aan wat de buitenlanders willen en niet wat de Nederlander wil. En dat betekent dus ook dat je meer maar die naar je klant importeert? Absoluut.